Er is een methode om een schabloon op een eenvoudige manier te maken. Een werkwijze die weinig tijd neemt. Dit heb ik gemaakt en ik ga je laten zien hoe je dit doet. Ik ben Carmen van Studio Carmen de Veer en ontwerp prints en decoratieve motieven. Met mijn ontwerpen op producten en met mijn prints wil ik jou een slowdown en enjoy moment geven. Als eerste kijk ik om me heen wat ik ga gebruiken voor mijn schabloon. En dit keer kies ik voor mijn zonnebril. De vorm leg je op een vel papier en met een scherp potlood teken je langs de randen de contourlijn. Nu haal je de binnenkant eruit. Dit kan met een Stanley mes of met een schaar. En wanneer je met een schaar werkt, zorg er dan voor dat je eerst een gaatje maakt in de vorm om van daaruit te knippen. Het belangrijkste bij een schabloon is dat je zorgt dat die heel is, dat die dus dicht is. Ik ben een zeefdrukker, dus ik ga de schablonen nu gebruiken bij het zeefdrukken. Jij hebt misschien wel totaal andere plannen. Misschien ga jij wel de contourlijnen gebruiken om het vlak vol te gaan borduren. Daar heb je vast wel genoeg eigen ideeën over. Ik ga aan de slag. Zoals je kan zien heb ik gewerkt met 3 verschillende kleuren en voor elke kleur maak ik een eigen schabloon. En de reden dat ik dat doe is dat als ik bijvoorbeeld deze rode schabloon zou gebruiken als ik met de paarse inkt zou gaan zeefdrukken, dan kan de paars gaan mengen met het rood en dan als de restant van de inkt breng je weer terug in die voorraadpot en dat is dan niet meer zuiver. Een weetje, wanneer je een vorm in 1 keer helemaal bedrukt, zoals hier, dan noem je dat een vol vlak. Probeer het uit de komende week en laat me weten of deze tip jou helpt. Je kan een reactie plaatsen in de comment.